absoluut de moeite. Ook zonder abonnement dus. Aguilar met de cross. Ja, gevaarlijk van Marzo wat hij daar doet. En dat moet een penalty zijn, uiteraard. De Beukelaar kan niet anders dan de bal op de stip leggen. Oh, la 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 la. Kort terugkoppen. En dan komt de doelman eraan en haalt hij Van Chaner in de 16. Mocht daar nog het. De ervaren Spanjaard. Oog in oog met Gies. Granel mist. Gies pakt. Knap gedaan hoor van Xavier Gies. En zo heeft hij zijn fout rechtgezet. Toen maakte hij weer zo'n belangrijk doelpunt. Hier nog eens de penalty van Granel. Gies koopt. Hens. En dan de goal! Jawel! Van Jordi Solaggio in de tweede zone. En zo staan de bezoekers op voorsprong. Dankzij een vrije trap van de onvermijdelijke Lennart Hens. Hun ploeg op voorsprong. Hens. En dan is het zeker. De krant. Daar Vetokele met de goal. Igor Vetokele. Dat zijn twee goals in twee wedstrijden voor Vetokele. Hij is helemaal terug. Igor Vetokele is back. Helemaal alleen voor Gies. Ja, dan moest die bal natuurlijk altijd binnen. En hij maakt het ook af. De krant. Even kijken. Waar zit die Vetokele? En Kools had de spits van Lommel niet in de gaten. Vetokele, mooi, met binnenkant rechts. Allee. Granel niet bereikt, Derman. De tweede ballen voor Lommel nu met Scholz. De Grand trekt voor, de voetreflex en dan de goal! Van opnieuw Igor Vetokele. Hij is het die de bal binnenkomt. En zo gaat Lommel erop en erover. De voorsprong. De voetreflex eerst van Gies. Ja, ze bleven maar komen. De Grand trekt voor. En dan even kijken. Is hij achter de lijn? Fata. Rajel. Een Simba. Een Simba kan alleen op doel af. Een Simba voor de gelijkmaker. Een Simba. Jawel! Het staat 2-2. Een Simba voor de wegleidende Tolinson. En feest op de bank van Dender. Ja, het kon niet blijven duren. Ja, hier gebeurde dat contact. Een Simba. En dan de verontwaardiging. Alex Granel achter de bal. Wordt het nog 3-2 of blijft het 2-2? Granel hard, de vuisten van Gies. En het eindsignaal van de Beukelaar. 2-2, Lommel Dender eindigt op een gelijkspel. Boegeroep vanwege de supporters van...